Dit zullen we van het hier net te zien krijgen, het lotterien van het eerste leerpaai. Ik lees het joert 1 maart, gewoon bij het begin van het leerpaai-ziekje, de mij dit hier net raapt worden. De provincie moet aantonen dat het goed gaat met de leep, voordat er weer leerpaai zocht worden mij, vindt de heegste rechter van uw land. IJsziekjen, dat is de meeste sport. IJsziekjen, daar ik het meest van houd. Maar is hier de bouw of grijden in te gaan en bij een neske stil te staan. En dan zeg ik daar een spaantje zitten en dan vind ik dat zo mooi. Nou, ja jongen, dat kriebelt, het is al de raast. En dan heb ik al een spaantje. Verneemt ijsziekster Jinke Cuperus van Wurdemis, liek als Eltsier, in de grijden te vinden. Ze zal gewoon op ziek naar leerpaaien. Stel dat je nou aan een eerste ijs joggen. Wat dan? Dan zet ik hem gauw op een foto. Want we hebben een bokaal voor uw eigen huishouding. Al is een foto van zelfs heel wat oors als het meenemen van een ei. De kinderen was zonder meenemen. En als ik hier meenemen, dan leuk net als ik het in hem zei. De boom van vogelwachters die hebben we bij de hand. Ze passen op een grijde vogels, maar u veel verstaan. Cuperus leest een stukje voor van het nieuwe ijsziekerslied dat ze schreeuwen had. Hoe mooi ek, het is de rechter die het uiteindelijk voor het zissen had. Het hele lied kun je zien en jaren op uw website omroepfriesland.nl.